gelukkig staat het allemaal in braille. Ja, het zijn... ja, klopt. Oh, ik vond ik moeten maken, wa? Ik zit natuurlijk maar 5%. Ja. Zoveel procent zit in het beer. Hè? Als het de mensen ook En we gaan nu naar de volgende artiesten. Kunnen de volgende artiesten zich al even komen verdig maken op de bühne? Ik weet gar niet of ja, die... net verdig. Ik bedoel, klaarstoor, zeg maar. Of, ja. Goedemiddag. Heren, wij zullen wat gaan er doen en vooral wie lang. Hello, how are you? We're the Wienerbeats from Kerkrade and Landgraaf. Yes. Kerkrade, hè? Hoor ik daar Kerkrade? Ja, jongens, de hand van dadelijk een heel leuk cadeau voor u. Echt gewoon. Ja. Voor wat, daar breng je nu voor. Dat is zonde. Dan zou ik zeggen, de bühne is yours. Let op, je moet even opstappen. Voorzichtig, ja. We gaan springen. Maar ik kom oké. heen. Die lopen dich dadelijk onder... Dat komt niet goed. Dan geef ik de microfoon af. Moet dat even mee gaan? Kom maar eens een beetje naar voren, want het is een beetje kling. Hey, kom eens naar voren. Alles zit een beetje te springen. Ohne muziek geht niks. Ohne Monix geht niks. Yes. Sie zijn mensen. Wat in die handen? Het voor een raam keek ze naar me dicht, dat ik nu nog heen wil. Dat zocht toen meteen. We gaan springen. Ja, vannacht loop ik samen in de bus met dich. Kan mich gut erinnern, het was echt schön. En du sagst, willst du nicht bei mir bleiben? Ich will dich nooit mehr kwijt. Willst du nicht bei mir bleiben? Nee, du kriegst geen Spieß. Wat een nacht. Het voor een raam keek ze naar het bureaus. We draaiden de klok rond. En du sagst zo, wat een nacht. Het voor een raam keek ze naar het bureaus. Het was super romantisch. Du was zu mir. En du sagst, willst du nicht bei mir bleiben? Ich will dich nooit mehr kwijt. Willst du nicht bei mir bleiben? Nee, du kriegst geen Spitz. We gaan springen. Hey. Kunnen jullie ook tappen? Waar zijn die handen? Hey. 1, 2, 3, Elke nacht is een afschöne nacht met dich. Het verliefd en romantiek. Wat fühl ich mich riech. En vannacht ging ik samen nog heen met dich. Du bist de liefde van mijn leven. Ik wil dich nooit meer kwijt. En du sagst, willst du nicht bei mir bleiben? Ich will dich nooit meer kwijt. Willst du nicht bei mir bleiben? Nee, du kriegst geen Spitz. Hey, Wat een nacht. Nog een keer. Wat een nacht. Dankjewel, dat is weer één nummer. Is een zwaar, Mark. De leer zijn roken. Dat ben ik. Ja, dat ben ik. Bist du dat? Bist du een roken? Gaat kappen zijn zwamen. Oh.
Die Charlie mag best af hoor. Ja, dan helemaal even af, joh. Vind je dat een beetje leuk? Wil er een beetje meer? Wil er een beetje cultje muziek? Zijn we dan fertig om een beetje met te doen en zo? Oké, laat maar eens horen daar. Die eeuwigheid. Für die Ewigkeit. Ja, dat is für die Ewigkeit. We gaan voor 3, 2, 1. Sagst du machet ja zu mir heute Nacht, bin noch so viel Musik in mir wach. Was soll ich machen? Denn du bringst mich jetzt zum Lachen. Ich hab nie gedacht, dass das passiert, dass es mir genauso wie immer geht. In Dinge Ohren, da hab ich mich jetzt verloren. Für die Ewigkeit. Ja, das ist für die Ewigkeit. 1, 2, 3, Ich will mit dir durch das Leben, jung. Morgen sind wir neben dir abstehen. Das ist besonders und ich möchte dann nie mehr anders. Denn du bist für mich das große Glück und ich bin auf dich total verrückt. Seit ich dich kenne, ja, da ist mir Herz am Rennen. so fertig. Hey, hey. Fitness in the house. Die Handjes. Los, gehen wir naar die dansblaasjes. Allemaal zakken, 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 zakken. Für die Ewigkeit. Ja, das ist für die Ewigkeit. Nooit hier. Ja, das ist für die Ewigkeit. Ja, das ist für die Ewigkeit. Ja, für die Ewigkeit. Dankjewel. We zijn langzaam warm aan het trainen, of Frans? Ik ga het handig warm. Ja, maar ja, met die dag best wel een beetje verkouden en dan kan je ook een beetje naar de neus praten. Punt voor nog jet? Jazeker. Hadden we nog een beetje zin erin? Nog een daar. Laat maar gaan. Zicke-zacke, zicke-zack! Arrogant, stinkfaul, schlechte Laune und großes Maul. Abgewichst, kleinkariert, von Geburt an schon borniert. Fies und gemein, wenn ihr Fahrrad klitzeklein. Ordinär, banal, ohne jegliche Moral. Puppekarte tanzen, das kannst du. Puppekarte tanzen, das kannst du. Ever, Puppekarte tanzen.
Kuss, ganz schnell, in Koppen nicht wirklich hell. In der Küche, Laminat und im Wohnzimmer Pokal. Puppe, Karte, Danze, das Ganze. Puppe, Karte, Danze, das Ganze. Ever, Puppe, Karte, Danze, das Ganze. Puppe, Karte, Danze, das Ganze. Oh. Ah, ga een beetje terug Zijn naar we de fertig om te hakken? Ganze Wat zijn hakken. die handen? Puppe, Een beetje hakken. Danze. Dat je met die heng. Puppe, Karte, Danze. Puppe, Karte, Danze. Gewoon voilà. Goed, ja. 1, 2, 3. De Puppe, Karte, Danze. We springen en we dansen. Vasten lopen vliegen. Hoeft te functioneren. We springen en we lachen. En passen op de kraken. Vegen op die beat. Ja, vegen op die beat. Hop. Because there ain't no party like a Wiener Beach party. There ain't no party like a Wiener Beach party. Karte, dansen. Puppe, Karte, dansen. Ja. Jawel. Begin je een beetje moe te worden, Frans? Nee. Ik heb me wel gezworen, de boek moet weg. Even bijkomen, mannen. Even bijtanken, hè? Of We nee? zitten jongens in de meer. Nee, moet er zuurstof komen of geen dit? En ik ben me. Kijk dat Danny Paulus. Dat is natuurlijk een paar jongen hoor. Dat snapt ze natuurlijk ook wel. hè. precies. Ja, Maar ja, het brandt ook die kleuren. Wenn er wegvindt, komt dat ook nog strak. Echt hoor. Ja. Wat voor waarde. Ja, Is er allemaal in orde. ja. Nee, oké. Leuke jongens, Is- dat, ja. absoluut. Ja, dit is allemaal overbrugging. Doe er nog één. Jazeker. Ga maar gas erop. Ben je topfit? De partners. In der Partners geboren, der Turm in der Tisch. Haben wir uns geschworen, wir jagen unsere Weg. Alles, was wir kriegen können, nehmen wir auch mit. Weil es jeden Augenblick nur einmal geht. Ja, zijn we wakker? Ha! Hey! We gaan springen! 1, 2, 3, hey! Hop. Wir gehen zum FC Köln und wir gehen zum KC. Wir trinken gerne Kölsch und wir fahren in KVW. Henke Menschimillic, bei uns ist immer los. Wir führen gerne Kalle, klein und groß. Oh, aller Kost. 1, 2, 3. Da sind wir dabei, das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an die Liebe, Gott und haben immer Lust. Da sind wir dabei, als sagen wir nein. Wir haben den Kölsche Klüngel, als groß und heiß das hier. Laven, Rosemund, der Gondelor, CSD. Wir sind multikulinarisch, wir sind multikulturell. Wir sind in jeder Hinsicht aktuell. Auch sexuell. Da sind wir dabei, das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an die Liebe, Gott und haben immer Lust. Da sind wir dabei, das ist prima. Viva Colonia. Wir lieben das Leben, die Liebe und die Lust. Wir glauben an die Liebe, Gott und haben immer Lust. Wir leben heute im Morgen, so schnell verjagt die Zick. LMA ist neue, wir leben den Augenblick. Hup maar weg. Dat kan er weg, erst Gert. genau Kan er weg, Gert. jetzt. Kan je deze nog?
Nou jullie. Komt-ie! If you like the Wiener Beats, we like it loud. Hoppa, dank jullie wel. Dankjewel. En hoe had ze echt de piepleg nu? Gaan we nog in doen? Gewoon. Nou, Loop maar leven voor grond. Ben je moe? Nee. Are you tired? No, I'm not tired. As well? Ik heb besmetting. je bent ram dat is kapot, hè? Nee, ik ben niet kapot ook hier. Frans, had nog helemaal jouw witsen. Wat had hij? Gauw wietsen? Ja. Moet ik die vertellen? Frans, doe even één. Weet je wie het jodelen is uitgevonden? Het Nee. jodelen. Er waren 2 Chinezen die liepen door de bergen met een radio. En die zitten lopen over de berg door. Valt me de radio, ram door de gletsjer eraf. Zit erin. Hol doe maar de radio. Zet er een Javoletti. Wat let die? Ja. Oh wel, hè? Thank you. Het is wel leuk dat het toch dan met radio te maken had, daarom. Dingwiets. Ja, daar is Had zo ik van er eens nagedacht. bij opgedacht. Daar is zo van nagedacht. Ja, fantastisch. Hey, waar moet je nog naartoe dadelijk? Had je nog gaan op de plan staan? Nee, moet de bank liggen. Uitrusten, hè? Mijn god. Hey, Hoppa, we hebben hem binnen. Krijgen ze specialiteiten of draai door carnaval en Ik zag mysterie? dat hij graag al voet wordt. Ik denk, Ja, Ik zou ja, niet- ik heb er een paar metgenomen. Ik- Ja, kan ik toch plezier met doen? Ja, Kerkhuizer specialiteiten, ja, die moeten ze gewoon als Kerkhuizer in de kassa staan. Ja. Weet zo. dank je, dank je. Het chance op de wel. En hu is carnaval. Hu is carnaval of net dan? Ja! En dat hij met het allerbeste alaf van 2020. Jongens, Wiener Beats, hartstikke bedankt en gerust mij te vaststellen voor de kerk.